Ik ben aan het magneetvissen en ik vind net een pistool. Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van de Toy Soldier. En vandaag zijn we magneetvissen. We zijn vandaag eigenlijk in een soort van volksbuurt van Amsterdam. En je verwacht dus eigenlijk helemaal niet zoveel. Maar het onverwachte kan altijd naar boven komen. We hebben vandaag ook nog wat meer mensen bij ons die eigenlijk normaal nooit magneetvissen, maar wel heel bekend zijn in de detectorwereld. We hebben namelijk Jascha en Ed en Ruben bij ons. En Jascha, Ed en Ruben die gaan keihard met hun podcast. En om zich meer te verdiepen in het magneetvissen, zijn ze een dagje mee met Glenn. En Glenn zal ook de eerstvolgende podcast zijn van hun. Dus hou het in de gaten. Je moet even filmen, Ruud. En met dat ik de intro in het filmen ben, trekt Glenn er toch eventjes een mes uit. Doe nou voorzichtig, straks heb je weer een prikkie. Ruben, als jij nou eens even het handvat, of het, ja, die. Ja. Zo. Wow. Dat is wel een heel dik mes, hè? Echt heel gaaf. Scherp ook? Nee, valt mee. Okay. Puntje wel. Daar je beugel aan vast te zitten. Hier, net dat we bezig zijn het mes erin te uithalen, zijn ze alweer bezig met een kluis. Het is ongelofelijk, hè, zo'n volksbuurtje. Gaan we even water eruit lopen. Kijk hem eens even worstelen. Kom op, Glenn. Je kent het. Nee, ik kan het niet. Heb je hulp nodig? Dan moet je even bellen. De jasje, die heeft gewoon een baardpak met witte mouwen. Ja. Je weet dat dat verloren zaak is, hè? Dit is het enige wat ik had. Het was niet of een korte broek. Het is goed. Vind je het koud? Ik vind het even wennen. Ja, dit is weer eens wat anders dan metaaldetectie, hè? Ja, ik vind het wel leuk. Ik vind het echt leuk. Nou, nog wat vinden, want ik ben echt net 3 seconden bezig en ik ben nog aan het wennen aan het feit dat het water al langs mijn kruis loopt. Ja, en een heel vies is. Hey Ruud? Ja? Ja, ga boven. Kom maar, hè. Ik ga boven en ga ik even kijken wat het is. Zo, lekker hoor. Het is heel laat, hè? Die gasten die zijn de hele boel aan het uitkammen en ik ben alles aan het uitsorteren. Gaan kijken hoeveel het is. Het is echt heel veel. Er komen ringen uit en armbanden en oorbellen. Maar elke keer als ik denk dat mijn emmertje leeg is, komt Bartje eraan gelopen en die pleurt weer een hand in erin. We waren maar even voor zometeen. Zo. Blijft komen. Er blijft komen, er blijft komen. Moet je kijken, hè? Goed, hè? Goed, man. Dit heb jij met Klender samen allemaal even uitgetrokken, hè? Het is echt, het is echt. Ware schoonheid. Ja, ware schoonheid. Ja, dat is waar, ja. Ed, wat vind je er tot nu toe van? Ja, ik vind het wel grappig. Zeker als je dat vindt. Ja, is leuk, hè? Wel leuk. Ja, ja. Dat is zeker hartstikke leuk. En Ruben? Ja, dat was hartstikke leuk. Ja? Ja, dat moet even snel zijn, want Glenn gaat natuurlijk never nooit niet op mij wachten. Maar die hebt dus een... We hadden er net al een kluis uit. Daar is Daan mee bezig. Oh, moet die even omgedraaid worden? Zo. En? Leeg? Zit ik daarvoor te rennen?
Nou, trouwens. Daan! Zo, dat ken jij echt goed. Kijk, weer eentje. Er staat verbandtrommel op. Dus dan gaan we er maar vanuit dat het een verbandtrommel was. We dachten dat het een kluisje was. Nou, Hans gaat even met de haak aan de gang. Ja, want jij rest geen niet op hier. Ah joh, jij bent toch de sterkste man hier van het hele veld? Boven. Kijk, net een Honda MB. Nee, kom pakken met je handen. Ja, maar... Nee, pak hem met je handen. Wat heb je, Jas? Pijn in mijn rug. Pijn in je rug? Ja. Hij is wel zwaar, hè? Er zit een beetje water in. Is er nou helemaal niemand die je even komt helpen? Ja, nou doe ik het zelf. Nee, wacht, ik wil filmen. Ah, kijk wat. Kijk, van dit, dat is de kluis, hè? Film het goed, Ruud? Ja. Jij hebt een draaikluis. Ja, nou, jullie zeggen het ook. Ik heb een cijfer op kluis. Hé, Jascha. Je weet het als je me onder water laat. Ik hou hem niet meer. Ik heb geen keus. Dan loopt hij weer vol, hè? Ja, kom maar. Ik mag even. Ja, die maakt het beter. Ik denk dat we hier. Ja, precies. Jij wil. Kijken. Maar die zal wel leeg zijn. Nou, komt ie. Huppatee. Hoppa. En dan houdt het op. Is het niet meer leesbaar, hè? Nee. En wat was het andere wat erin zat? Dat rode doosje? Misschien zit daar nog wel wat in. het is een ringendoosje. Het is een ringendoosje. Waar is het erin? Niet hier. Helaas. Pindakaas. Nou, afdeling Daniel. Daniel die maakt de kluis altijd open. Zit er een code op? Goed zo, man. Open. Ai, touwbuur. Wat heb je gevonden, Jas? Een videoband. Van Don en Nat. Nou, ik vind hem wel toepasselijk met de voice-over. Ja, Don en Nat is zeker toepasselijk. Ik vind het... Kijk, ze leert al snel, hè? Magneet eraf. Ik vind dat je een goede stage lopen bent. Ook leeg. Jammer. Ik ben aan het magneetvissen en ik vind net een pistool. Dat is waar. Ja, ik dacht je niet terug te doen. Hoe heet het hier? Ja, zeg maar nummer 30. Nummer 30. Ja, hij ligt in een emmer met water. Ja, prima. Dankjewel. Hoi. Kijk, Hans heeft zijn lijntje ook lekker strak staan. Komt hij in eentje met een AK-47? Nee, dan lag hij met de pleuris. Allemaal bubbeltjes. Moet hij hem inleveren, hè? Ja, dat moet hij zeker, ja. Helaas. Ik kan hem niet aan je muur hangen. Het is het spannendste wat er is, hè? Dat je weet dat je er iets aan hebt. En je weet nog niet wat. En dit is dan op zich wel weer een anticlimax. Een soort teleurstelling. Nou. Kun je het goed eens bij de emmer ook meenemen? Ja, ja. Ik heb nu een emmer. Bart is zijn emmer kwijt. Bart is zijn emmer kwijt. Ja, ik ga spullen moeten doen. Ja, ah, Bart. Nee, die emmer kan ik niet mee. Hij moet op mijn auto. Ja, ik heb spullen wat ik erin moet doen. Ga je nou werkelijk onderhandelen over een emmer? Ja, nee, maar ik moet spullen erin doen. Ja, die is heel dierbaar. Al die hebben ze gaan stuk allemaal, deze niet. Even kijken hoor, zo heb ik niemand.
Deur gewoon. Ja, airsoft hoor. Airsoft kogeltjes. Ja, het is wel een patroon, maar er zit een balletje in. Ja. Ook klaar. Huppa, geregeld. Het is wel een mooie auto met een kleine. Jongens, bedankt voor het kijken. Dit was hem weer, een leuke video. We hadden een bak vol met sieraden, 10 kluizen, 3 deuren, een pistool. Wat wil je nou nog meer? Dat is echt een super dag. Ja. We hadden een stageloopster erbij. Dit is echt ongelofelijk. Die heb je echt de best gedaan. En we hadden de Joker. 6ix9ine. Dus bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Trouwens, vergeet even niet... Abonneren. En vergeet ook even niet 5 juli, 8:30, samen met die dikke. Hey! En dan doelt hij op de podcast, want er is een podcast op YouTube genaamd Digging Up the History samen met Glenn.